Gewoon voor de zekerheid kan je 2 dingen doen. Dan heb je nog veel meer wrijving, dan haal je hem zeker. Maar dan moet je hem... Fantastisch terug. Goed hè? Ja, heel goed. Ik ben blij met mijn apparatuur, want die heb ik natuurlijk nog nooit kunnen testen. Zo.
blijven zitten als het goed is. Ik denk dat ik deze voor moet aftekenen. Ook nog, hè. Vuile kwartier. Stapeltje. Zo. Eraf. Ja, oké.
Zo, zie je, zo kan die er wel uit.
uit de bodemgrijs. Ik weet niet wat er allemaal wel en niet was. Nee. Ja, van het riool. Ja. En val er niet in, hè. Als je erin valt, uitgewissen. Nou, of je zet iets neer, dan klimt hij er wel uit. Toch? Jawel, Als jawel. je Een stok inzet, stok dan zet, klimt het dan wel. klimt hij er wel uit. Dit is weer een van die, er zitten alle schatten in de grond. En de meeste Ja. schatten zijn in formaat oude plastic zakken en heel veel papier. Maar heb je dat zelf dan gedaan? Of Ja, dus, mondkapje of zo? Of, als het nat is heb je er geen last van. ja, en buiten. Maar dan nog steeds. Welk sausje is dit? Wat zit er doorheen? En de rest allemaal wit.